Zo, dit is de voortuin. Die hebben we vorige week helemaal gedaan. Er ligt nog wat troep daar op de grond. Dat gaan we zo even opruimen. Nog even van de andere kant bekijken. Er liggen wat blaadjes op de grond hier. En dit is de voortuin die zo goed als winter klaar is. Ja, dat gaan we ook met de achtertuin doen. Ja, klim op. Uiteraard ook nog even flink onder handen genomen. Die hier nog even wat onkruid weghalen. Maar dat komt allemaal nog wel. Nou, zo zijn we in de voortuin. Deze plant moet ook een beetje worden bijgeknipt. Hierdags. Dat is een beetje heel erg groot. Nou, vandaag moet het onkruid een beetje worden weggehaald. Deze plant moet worden geknipt. De rozen moeten worden geknipt. En deze moet weggehaald worden. Deze moet ook worden geknipt. Dus deze dus. En die helemaal achterin ook. Ja, die moet ook worden geknipt. Dan moet hier ook wat onkruid worden weggehaald. Dus ja, dat moet allemaal in vuilniszakken worden gedaan tegenwoordig. Want ik heb geen GFT-bak. De zwarte bak was er vroeger, maar ik heb geen GFT-bak genomen. Dus dat gaat even gebeuren zo. Maar zo ziet het er nu dus op dit moment in de achtertuin uit. Ik heb deze plant gekortwiekt. De overblijfselen liggen hier al her en der verspreid. Dat ga ik zo opruimen. En ik heb ook de lavendel gedaan hier al. En de roos geknipt. Daarvan liggen de overblijfselen hier al op de grond. Die ga ik zo opruimen. Ja, ik hou het vandaag even voor gezien. Ik ga volgende keer verder. Aan of het natuurlijk mooi weer is en in ieder geval droog is, anders stellen we het gewoon nog even een week uit. Maar goed, dat zien we dan wel weer. Ik ga even verder met opruimen. Nou, dat is weer een zak compost. Ik binnenkort gaan afleveren bij de gemeente, allemaal bij elkaar geveegd. Volgende week gaan we dus verder, zoals we zijn. Dat zet ik eventjes hier in de schuur neer. Misschien nat en dan gaat het helemaal verdorren als het ware. Maar dat doet het sowieso al. Maar als het nat is, dan is het helemaal vies natuurlijk. Ja, dus gaan we nu even doen. Dan, ik ga even lekker douchen. Ik ga daar een biertje drinken. Dus, in ieder geval tot zover dus, eventjes mijn vlog over het bijhouden van de achtertuin.